Stichting Hart voor Bonaire heeft twee doelstellingen. En de eerste bestaat uit het geven van voorlichting ten aanzien van het voorkomen van hart- en vaatziekten. Dat doen we in brede zin middels foldermateriaal. We hebben een website daarvoor. En we proberen gedurende de Hartweek, waar we het zo over zullen hebben, zoveel mogelijk aandacht te vragen voor hart- en vaatziekten. En uiteraard het bestaan van onze stichting naar voren te brengen. Dat is de eerste doelstelling. De tweede doelstelling is om zoveel mogelijk mensen op het eiland ervaren te doen zijn met het kunnen reanimeren van mensen die getroffen zijn door een hartaanval. En daarbij eventueel een AED, dat is een Automatic External Defibrillator, om die te kunnen inzetten daarbij. We hebben, ik denk, zo'n 150 mensen op dit moment kunnen opleiden voor het BLS, het Basic Life Support traject en het AED-gebruik. Daartoe hebben we een hele fijne, intensieve samenwerking met het ziekenhuis. Die wordt zeer gewaardeerd en onze hoofdinstructeur John Cecilia is op dit moment weer naar Nederland om als instructeur de laatste nieuwigheidjes en de laatste wetenswaardigheden op het gebied van reanimatie zich eigen te maken, zodat wij state-of-the-art onderwijs kunnen geven. Nu hebben jullie volgende week de Hartweek om aandacht te vragen voor deze ziekte. Kunt u vertellen wat jullie gaan doen? Allereerst proberen wij iedereen die actief is op het gebied van de geneeskundige zorg. Dat zijn dus primair de huisartsen, maar ook de specialisten en fysiotherapeuten bijvoorbeeld. Om die zoveel mogelijk op de hoogte te brengen van de nieuwste ontwikkelingen op het gebied van hart- en vaatziekten. En uiteraard het proberen te genezen daarvan of te voorkomen daarvan. Het thema van deze Hartweek is ook voeding en het voorkomen van hart- en vaatziekten. Maar daarnaast hebben we een aantal sprekers van binnen- en buitenland, om het maar zo te zeggen, die een hele actuele informatie kunnen verstrekken over dit onderwerp. We beginnen dus met een symposium, dat is zaterdagochtend van 9 tot 1:00. Dan hebben we zondag een hele interessante triathlon georganiseerd. Vervolgens de week daarop, dat is dus van maandag tot en met vrijdag, gaan we zoals alle voorgaande jaren weer de barrio in. Contacten gelegd met de huisartsen in de diverse barrio's. En professor Terkeurs, die ook gastspreker zal zijn op het symposium, gaat dan weer met ons mee om vragen te beantwoorden van mensen die met hart- en vaatziekten kampen of in hun familie daarmee te maken krijgen of hebben gekregen. Zodat men eigenlijk zonder een al te hoge drempel van mens tot mens, zou ik bijna zeggen, van gedachten kan wisselen over deze problemen. En hopelijk geeft dat een drempelverlaging. En we zijn erg blij met zijn komst naar het eiland.